Juster komen de hinders en ruters op. Sa maar het er bij de Frisian Proms uitkomen te zien. Een heel spektakel. Het is wel dreig om al hier en weer wat moois te bedenken. Daarom hebben we nou ook gedacht van we gaan nou echt een concert aan. Echt, muziek is het hoofditem en we hebben de Friese hinder als speciale gast. Waarom spelen de Friese hinders een grote rol? Ja, het is hengstekeuring natuurlijk. Hinders, en het KFPS die organiseert het. Dus wij Hoed en ik zetten wij het Friese hinder erin. En het Friese hinder leent zich heel goed om samen met muziek een mooie show te doen. Er is ook een act op de muziek van Sorrow. En wij hebben er natuurlijk op inspelen en daar ben je een hele mooie act opmaken. En dan ben twee ruters die spelen daarin. Nou, en er zit een verrassing-element in, dus er komt iets heel moois spectaculairs uit. Frisian Proms begint tonsje. Het is al jaar live te volgen op Omroep Friesland Televisie.